Dochs brekt de zinnenjoert nog net terug op het Cambuurstadion. Frustratie over het besluit van de KNVB er nog altijd, ook naar de uitspraak van de rechter. Ik zag het al somber in voor de uitspraak. Dus ik had er wel enigszins rekening mee gehouden. Maar dat het dan nu definitief is kloten. Ik vond het moeilijker om dan naar een wedstrijd die verliest. Dus ik ben lekker fietsen gegaan. En toen kwam ik een beetje zwaar in het bos, kwam ik een masje en die zei jammer hè, van Cambuur. Ja, toen wist ik het nog. Ja, toen had ik even stiekem Sjoen. En toen zei ik Peter Drijver, mijn elftalleider, en die vlokte op een appje. En toen had ik die aan even bellen onder het fietsen. En toen weer duidelijk. Cambuur kan nog in hege beroep of de kwestie op de agenda zetten van de ledenvergadering met de clubs. Maar Henk de Jong wil vooruit. En nu gaat de knop om. Omdat ik vind dat we de rechter had sprutsen. En de rechter is een persoon die shot oerl goed naar. En dat de rechter spreekt en zo duidelijk is als juster, dan is het ook duidelijk. En dan kan je er een hing in bloeien. Dan ben je weg 4 weken verder of 6 weken verder. En dan begint het nieuwe seizoen. Met tegen op het nieuwe seizoen in de eerste divisie, maar de selectie hier en daar nog onvuld worden. Daarvoor zullen de plannen omgooid worden moeten. In oktober was ik eigenlijk al bezig op basis van de Eredivisie. Nou, dat kan allemaal de prullenbak in. Ik vind dat we hebben een goed geraamte staan. Dus maar als wij op de cruciale, de kop en de staart nog goed weten in te vullen, dan hebben we een heel mooi team staan. En daar kunnen we echt wel mee uit de voeten weer. Spits Robert Muren wordt hier en hij keert in principe waarom naar zijn Belgische club. Contract van keeper Sonny Stevens rent af en ik van hem is net wist of dat takkenseizoen weer in het geel-blauw speelt. Jamie Jacobs bloot in elk geval wol. Volgens toen gaan we weer voor en kijken of we dit seizoen kunnen herhalen. Dat is natuurlijk nooit garanties, maar we gaan er wel voor. Want de club had het best moeilijk. Dus we moeten nu, wat we steeds doen, met de stickeractie en met de vlaggenactie, we moeten de schouders onder de club zetten. En eruit komen nu.